Dit binnen Dini en Egbert Smilde. Dini zwargt zo'n 16 hier 24 uur daags, zondagen in de week voor haar man. Hij had een hersenbloeding gehad. Die zwarg kost het een soort energie en er even op uit, dat giet ik net makkelijk. Want ineens moest ik alle taken overnemen eigenlijk. En ja, dat was voor ons beiden heel frustrerend. Het was heel moeilijk daarmee gaan. Maar nou had de vrijwilligersorganisatie wel zo een oplossing. Ze willen vrijwilligers met een zwargachtergroen inzetten om mantelzwargers een paar dagen vrij te gaan. Bij de familie Smilde is dat Mirjam. Mirjam wil net in beeld, maar zei het zelfs heel gewoon te vinden dit het waan. Voor wethouder Eckhart is het reden om Mirjam te verrassen. We zijn heel druk bezig in Leeuwarden met het verstevigen van de positie van de mantelzorgers. En dit is bijvoorbeeld van respijtzorg. Dit is mevrouw Smilde die al jarenlang op een man zorgt. Die heeft een 7 jaar gehad in het verleden. Die wil graag een paar dagen tussenuit. Ja, er moet iemand op een man passen. En we hebben een vrijwilliger, die gaat het doen. De deur is al een beetje open, dus makkelijk. Voor de familie Smilde is een vrijwilliger die de zwargoer neemt een uitkomst. Dat ze hier komt is voor mij een hele rust. Kijk, ik ga nu heel rustig weg, want ik weet, zij is ook heel deskundig. Ze is het niet voor een kleintje vervaard, dat heb ik wel gemerkt. En nou, ik kan even op adem komen. Nou, dat is eerst moeilijk, maar het is een hele lieve vrouw, dus ik heb er niet zoveel moeite mee. Egbert Smilde gaat op wei naar de dijactiviteit en Dini pakt haar koffers. Even een paar dagen Veluwe. Veel plezier. Ja. En jij ook? Een mooie oplossing en er komt nog meer. Wel zo wil in januari uiteenzetten, maar ze nemen de respijtkamers. Echt een kamer, bijvoorbeeld in een verzorgingshuis, waar die een verblijven kan. En dat we runt dan toch vrijwilligers die dan verder in je zorgen. En maar de gezelligheid eromheen. Jong wordt in de gemeente hier praten over de respijtkamers en de eventuele financiering daarvan.